Bij mij in de studio zit Foof Schelfhout-Kessels. Goedemiddag. Goedemiddag. Voor het derde achtereenvolgende jaar ben jij met je danspartner Roeland gekroond tot Nederlands kampioen showdance. Klopt? Dat klopt. Ook nog dat was enkele maanden geleden. Enkele weken geleden in oktober zijn jullie derde geworden van de wereld bij de World Dance Sport Federation in Leipzig. Klopt ook? Dat klopt ook. En vandaag ben je bij ons in de studio. Dat Ja. klopt ook. Hey, wat mooi. Maar een drukke periode achter de rug. Ja, een hele drukke periode. Hoe zat dat? Eerst gingen we natuurlijk naar het NK. Dat was al best wel druk naast de dansschool die we hebben. Ja. En daarna meteen door naar het WK. Dus dat was gewoon één lange periode aan trainen en ja. Maar dat is echt dansen op topsportniveau dan? Dat is dansen op topsportniveau, ja. Ja, en kijk, als je naar voetbal kijkt, dan zie je het verschil tussen een goede voetballer of een niet zo goede voetballer. Waar zitten die details? Waar zit dat verschil tussen wanneer je top van de wereld bent of het gewoon leuk vindt om te dansen? Sowieso, iedereen begint natuurlijk gewoon met het leuk vinden van het dansen. Mm-hmm. En dan ga je op een gegeven moment wedstrijden dansen als je het echt heel leuk vindt. Ja. En dan begin je bij de debutanten, zoals de laagste klasses. En daar moet je gewoon omhoog dansen tot je bij de amateurs komt. En dan in de hoofdklasse. En uiteindelijk zoals wij bij de professionals. Ja. En waar win je een wedstrijd op? Waar let een jury op? Jury let op partnering, dus hoe goed je samenwerkt. Mm-hmm. Ze letten op technical qualities, dus de technische kant ervan. Ze letten op de choreografie. En ze letten op hoe de choreografie op de muziek past. Of dat allemaal goed zit. Ja. En daar zijn eigenlijk de dingen waar ze op letten. En doe je dat goed, dan word je derde van de wereld. Ja, als je dat goed doet, dan word je derde van de wereld, inderdaad. Ja, vet. Dat zijn jullie geworden. Jouw danspartner heet Roeland. Jullie zijn een danskoppel, maar jullie zijn ook nog eens in het echt een koppel. Ik heb altijd geleerd werk en privé gescheiden houden, maar dat is bij jullie niets dan? Nee, dat is bij ons niet helemaal gelukt. Wij hebben samen inderdaad zijn we een danskoppel. Dus we doen samen topsport. We hebben samen een dansschool. Dus we werken ook nog heel de week samen. En we zijn natuurlijk nog getrouwd. Dus eigenlijk zijn we 24/7 samen. Ja. Dus deze tijd hier is wel fijn. Even apart. En mij is ingefluisterd dat jullie op een hele bijzondere manier elkaar hebben leren kennen. Wij hebben elkaar op een bijzondere manier leren kennen. Ja, iets op een beurs. Iets op een beurs? Ja, inderdaad. We hebben elkaar op een dansbeurs leren kennen. En ik moest schoenen verkopen die dag. En degene waarvan de schoenen waren had geen prijzen erbij gedaan. En Roeland kwam kleding verkopen en die was te laat. Dat is wel een dingetje meestal. En zo zijn we tegen elkaar aangerend, omdat we dus allebei stress hadden. En toen hebben we elkaar ontmoet. En volgens degenen die erbij waren, sprongen de vonken er meteen vanaf. Wat grappig. Ja. Wat grappig. Hoe is dat dan om 24/7 zo met elkaar in de weer te zijn? Ik kan me voorstellen dat het ook soms wel eens moeilijk is. Ja, dat is soms best heftig inderdaad. Dat is, je moet gewoon een goede scheiding hebben tussen werk en privé natuurlijk. Ja. En zeker als je ook nog samen danst. Ik bedoel, in een voetbalteam ben je ook wel eens boos op elkaar. Zeker. Of scheld je op elkaar. Zeker. Of, basketbal ook, ja. Ja, alle sporten denk ik waarmee je met anderen die sport doet. En dat is bij ons natuurlijk ook zo. Maar je moet gewoon echt goed voor jezelf weten van oké, op de vloer is op de vloer en naast de vloer is naast de vloer. En Jullie zijn derde van de wereld geworden. ja. Wat is het verschil tussen jullie en het eerste van de wereld? Oftewel, waarvan zeggen jullie, dit moeten we echt nog verbeteren. Hier moeten wij nog stappen in zetten om ook die eerste plaats binnen te kunnen harken. Ja, de eerste van de wereld is sowieso al veel eerder begonnen dan wij met dansen überhaupt. Ik ben zelf op mijn derde begonnen met klassiek ballet. Maar nog niet met stijldansen. Ben ik pas met mijn 14e mee begonnen. Ja. En Roland is ook op zijn 14e begonnen. En eer dat wij wedstrijden zijn gaan dansen, toen waren we allebei ongeveer 18. Oh ja. En dat is echt anders dan daar. Zij beginnen al op hun derde gewoon met stijldansen. En zij beginnen op hun vijfde. Of zodra ze zeg maar goed genoeg zijn met wedstrijden. Ja. Dus dat is sowieso al heel anders. Zij trainen ook veel meer. Vaak hebben zij ook veel meer ruimte om te kunnen trainen. Waarin wij natuurlijk gewoon echt een volle baan daarnaast moeten draaien. Ja. Waar komt het winnende koppel vandaan? Die kwamen uit... Oh, wat erg, ik weet het niet eens. Nou, de nummer 2 kwam uit Duitsland. Ja? En de nummer 1 kwam uit... Nee, ik weet het echt even niet meer. Als jullie nou bijvoorbeeld meer ondersteuning hier zouden krijgen vanuit, weet ik veel, subsidies, gemeentelijk niveau en jullie zouden meer kunnen trainen. Zit daar dan, zie je dan mogelijkheden om die volgende stap nog te kunnen maken?
Eerst denk ik dat we dat niet meer gaan halen, omdat zij echt zo'n grote voorsprong hebben op ons. Maar er zitten zeker nog wel groeimogelijkheden in. En als je meer subsidie zou krijgen en meer trainingstijd zou hebben, dan zit daar echt nog wel veel winst in te behalen. Ja, zeker. Je had het al een paar keer benoemd. Je hebt die dansschool, Dansrijk volgens mij, hè? Ja. Samen met Roeland. Vind je dat leuk om dat wat je zelf heel goed kan ook over te brengen op de volgende generatie? Ja, zeker. Ik vind het heel leuk om nieuwe koppels het stijldansen aan te leren. Zelf zijn we nu dus in de showdance zijn we dus derde geworden. Ik merk zelf dat ik het heel leuk vind, vooral om die shows te maken. Dus ook met bruidskoppels te werken bijvoorbeeld. Want daar kun je veel meer creativiteit in kwijt. Ja. Maar ik vind het ook heel leuk om al meteen bij beginners bepaalde technische dingen aan te leren die ik vroeger zelf bij de beginners niet aangeleerd heb gekregen. En wat het dansen wel gewoon veel leuker maakt. Omdat als je technisch goed kan dansen, dan maakt het veel makkelijker. Ja. En daardoor kun je ook veel meer gaan dansen in plaats van gewoon pasjes uitvoeren. Ja, precies. Ja. Heb ik een mooi dilemma voor je. Nooit meer zelf dansen of nooit meer lesgeven? Oh, dat is echt heel moeilijk. Ja, dan denk ik nooit meer lesgeven. Ja? Toch het dansen zelf wel? Ja, zeker. Kun je een leven... Ik weet niet, hoe oud ben jij? Ik ben 30. 30? Dat is oud, hè? Ja, dat is heel oud. Ja. Kun je nog voorstellen dat er een periode is waarin je zelf niet danst? Ja, ik denk dat uiteindelijk komt er natuurlijk een periode waarop je niet meer kan dansen, denk ik. Maar ik hoop toch dat ik dan nog steeds gewoon, misschien niet meer op hoog niveau aan het stijldansen ben, maar wel nog dagelijks dingen aan het voordoen ben. En ook gewoon met vriendinnen bijvoorbeeld op feestjes nog lekker aan het dansen ben. Ja, precies. Ja, heerlijk zeg. Hoe ziet de komende maanden eruit? En de komende jaren, gaan jullie door met het dansen? Gaan jullie wederom volgend jaar weer proberen Nederlands kampioen te worden? En dan weer, neem eens mee. Ja, de komende maanden, 22 december, hebben we het kerstgala bij ons in de dansschool. En daar zullen we onze WK-show ook dansen. Tof. Dus daar zijn we nu hard voor aan het oefenen. Want we natuurlijk net zo goed niveau neer willen zetten daar als op het WK. Ja. En daarna dan gaan we eerst naar de musical, Opera Rock in het Munttheater. Daar ben ik hoofdchoreograaf en daar dansen we zelf ook mee in de show. En dan daarna komt het Nederlands kampioenschap er weer aan. Dus dat zal een hele drukke periode worden. En dan ook nog je eigen dansschool erbij. Het gaat door en het gaat door. Veel projecten door elkaar allemaal. Mooi. Nou, fijn dat je in ieder geval iets van tijd hebt gevonden om hier even in de studio te zijn. Ja, superleuk. En te kletsen. Succes met alles wat er gaat komen. Gefeliciteerd met het Nederlands kampioenschap en de derde prijs op het wereldkampioenschap. Dankjewel. En we houden je in de gaten. Dankjewel. Hier hoor je thuis, Weert FM.